De verschillende activiteiten rondom de viering van Marondag zijn gisteravond afgesloten op het Onafhankelijkheidsplein. De activiteiten zijn jaarlijks rond de viering en herdenking dat er op 10 oktober 1760 vrede werd getekend tussen de kolonisators en de weggelopen tot slaafgemaakte Afrikanen. De dag begon al heel vroeg met een plengoffer of Tobewata te Nyunkombe en werd vervolgd met het leggen van kransen en het doen van plengoffers op het plein van 10 oktober 1760 aan de Henk Aronstraat. Een Polewaka bracht belangstellenden naar het Onafhankelijkheidsplein, waar andere culturele groepen, waaronder een Jarekepang groep, optredens verzorgden. De eerste viering van de dag der Marons in Suriname was op 10 oktober 1974 en vanaf 2010 is het een nationale vrije dag.